Sanneke Nulke, daar sta je dan als een blije voorzitter van de Stichting Support De Schelft. Want jullie hebben gewoon 2500 euro van de gemeente Noordwijk gekregen. Ja, fantastisch. We waren op 90% en we hadden nog 2500 euro nodig om ons streefbedrag te behalen. Ja, en dat heeft de gemeente Noordwijk als verrassing aan ons gegeven. Dus dat is fantastisch. Wethouder Ter Hark, waarom heeft de gemeente Noordwijk, de Stichting Support De Schelft, dit bedrag gedoneerd? Omdat we ontzettend trots zijn op de stichting. En het feit dat zoveel mensen zich inzetten voor de verenigingen die zijn getroffen door de brand van de Schelft. Zowel de stichting natuurlijk, door alle acties die ze ondernemen. Maar ook de inwoners en ondernemers uit onze gemeenschap die geld hebben bijgedragen. De stichting had een streefbedrag, 25.000 euro. En ze hadden nog een klein setje nodig, 2500 euro. En dat setje hebben wij als gemeentebestuur gegeven. We vinden participatie vanuit de samenleving ongelooflijk belangrijk. Dus initiatieven vanuit de samenleving. En dan is het mooi als je als gemeente een klein bedrag kunt bijdragen. Zodat dat initiatief als het ware een succes wordt. Maar wel de samenleving zelf beslist waar het geld aan wordt uitgegeven. En ik heb van de voorzitter van de stichting, Sanneke Nulkes, begrepen dat zij met de voorzitters van de verenigingen erover uit is hoe het geld besteed kan worden. En dat de verenigingen daar ontzettend blij mee zijn. En nou, dan kan je niet anders als gemeentebestuur als daar ook heel erg blij mee zijn. Nou, de 25.000 euro zijn dus nu binnen, dus je kunt ermee stoppen. Nou, dat zou heel mooi zijn, maar we gaan gewoon nog door. De 25.000 is heel mooi dat we het streefbedrag hebben, maar we hebben volgende week ook nog een online veiling. Want hoe meer geld we ophalen, hoe meer we kunnen doen voor de verenigingen. We hebben meer dan 60 items te veilen. En die komen op internet te staan op www.supportdeschelft.nl. En daar kunnen mensen alvast kijken wat ze willen. En zaterdag 30 januari wordt dat via Omroep Bo uitgezonden. En dan kunnen mensen bieden. En de opbrengst gaat 100% naar de stichting. Dus een zeer tevreden voorzitter. Ja, meer dan tevreden. En vooral omdat iedereen uit Noordwijkerhout heeft meegedaan. Inwoners, ondernemers en nu ook de gemeente. Dus dat maakt het helemaal compleet. Nog even terug naar die Schelft. Die heeft een hele belangrijke rol binnen de kern Noordwijkerhout in de gemeente Noordwijk. Wat gaat er met die Schelft als alternatief gebeuren in de toekomst? Nou, daar is een collega van mij, Sjaak van den Berg, mee bezig. Dus die kijkt naar de Schelft voor de toekomst. En we kijken daar bijvoorbeeld naar de optie om te herbouwen op de huidige plek of misschien op een nieuwe plek. Nou, daar wordt een onderzoek voor gedaan. En wethouder Van den Berg zal dat eerst naar het college brengen en daarna naar de gemeenteraad. En dan is het uiteindelijk aan de gemeenteraad om te beslissen wat de toekomst van de Schelft is.